Cioè, anche per conoscere avere questo spazio di notizie che la live mi nombre da titolo Clay per il programma avem te conversar con il presidente del College Europa Financieel Toezicht, signor Mr. Dr. Hans Hogervorst, goed con ons per duration je programma. Meneer Hogervorst, welkom in ons programma. Ik Dank wil u wel. als eerste de vraag stellen, is het volgende. Normaal als we een persoon voor het eerst in dit programma hebben, en dan stellen we een hele simpele vraag. Wie is die persoon? En die kan dan die persoon twee kanten op. Ik kan eerst persoonlijke ervaring geven en ook delen tenminste. Of de professionele kant van hem of haar zeggen. En soms combineren mensen dat allebei. Dan hebben we, zoals men in het Engels zegt, the best of both worlds. Dus Oké. als ik de Ja. vraag stel, wie is Hans Hogevorst? Dat is het antwoord. Nou, ik ben een Nederlander die in Londen in het Verenigd Koninkrijk leeft en een hele onvoorspelbare carrière heeft gemaakt. Ik ben politicus geweest in Nederland lange tijd. Ik ben voorzitter van de Autoriteit Financiële Markten geweest, een financieel toezichthouder al in Nederland. En toen ben ik in een vak geëindigd waar ik helemaal geen achtergrond in had. Ik ben voorzitter geworden van International Accounting Standards Board. Dus dat is een board dat hele ingewikkelde accounting standards maakte. Helemaal tot mijn eigen verbazing. En daardoor ben ik naar Londen verhuisd, waar ik nog steeds woon. Ehm, en dat had ik ook nooit verwacht. Ik had verwacht, ik ga weer naar Nederland. Ehm, en nu ga ik, nou, sinds kort ben ik dan voorzitter van het College Financiële Toezicht. En kom dan 3, 4 keer per jaar kom ik naar de Cariben toe. Met heel veel plezier. Zeker nu het een beetje beter gaat. In zowel Aruba als Curaçao, als Bonaire en Sint Maarten. Dus dat is werk wat ik heel graag doe. Oké. Dat Was was, het te lang? dat was een mooie introductie. We Oké. gaan meteen met de eerste vraag beginnen. U Ja, was onlangs op Aruba met uw team, als ik het zo mag noemen. ja, En heeft een communiqué uitgezonden. En dit is wat u onder andere erin stelt. U zegt in het communiqué, u bent positief om als eerste land binnen het Caribisch deel van het Koninkrijk een duidelijk beeld in te voeren ten behoeve van het beheer van overheidsdeelnemingen en dividenden, dus Aruba dus. Maar ja. u zegt ook meteen, gezien ervaring uit het verleden, daarbij de noodzaak dit beleid daadwerkelijk wordt geïmplementeerd en in de praktijk wordt toegepast. Nou, mijn vraag is, over welke ervaring heeft u het nu precies? Aruba heeft, net als bijvoorbeeld ook Curaçao en Sint Maarten, heeft heel veel overheidstaken belegd in bedrijven, overheidsbedrijven. Dat is op zich te begrijpen, dat gebeurt in heel veel landen, bijvoorbeeld energiebedrijven, elektriciteitsbedrijven, telecombedrijven. Dat zie je in heel veel plekken, dat dat op een beetje afstand van de overheid wordt gezet. Ook omdat het de ruimte geeft om misschien marktconform te kunnen betalen. Maar het is ook heel gevaarlijk. Want ze voeren taken uit, als die niet naar behoren worden uitgeoefend, dan komt de rekening altijd terug bij de overheid. Ja, als de riool niet goed werkt, als de waterzuivering niet goed werkt, daar kan een land als Aruba niet mee leven. Dus als zo'n overheidsbedrijf faalt en grote verliezen maakt, dan moet uiteindelijk altijd de overheid weer bijspringen. En nou, Aruba heeft ook in het recente verleden laten zien dat dat heel kwetsbaar kan zijn. Wij zijn ontvangen bij het waterzuiveringsbedrijf AWSS. En u weet nu misschien nog dat wij in april 2025, toen was dat bedrijf van plan een enorme investering te gaan doen. En het geld daarvoor, iets van 250, 275 miljoen. En men wilde dat geld op de commerciële markt gaan lenen. En wij wisten gewoon dat gaat dan een hele hoge rente worden. Dat gaat de Arubaanse burger heel veel geld kosten. Te veel geld. Toen hebben wij een ongevraagd advies uitgebracht. Hè. Meestal hebben wij
wettelijk vastgelegde adviezen, maar wij zijn ook vrij om ongevraagd een spontaan advies te geven. Hebben we naar de Arubaanse regering gestuurd en we hebben gezegd: doe dat nou niet. Als je zoveel moet investeren, doe het dan via de overheid, dan kan je goedkoper lenen. Uh, nou, daar heeft de overheid goed naar geluisterd. Na de regeringswisseling heeft men ook stevig ingegrepen in dat bedrijf. Alle bestuurders zijn vervangen. En dat hele investeringsplan van 275 miljoen heeft men ook nog eens onder de loep gelegd. En wat blijkt nou? Dat de grootste problemen heeft men kunnen oplossen zonder geld te lenen. En nou, dat is toch weer een teken van, ja, als wij dat ongevraagd advies niet hadden gegeven, dan was waarschijnlijk die lening doorgegaan en dan zat Aruba daar gewoon aan vast. En nu blijkt het allemaal veel goedkoper te kunnen. Nou ja, dat toont maar weer aan dat de ministers, die moeten er bovenop zitten. Die moeten duidelijk zijn over wat ze willen van dat bedrijf. Ze moeten ook, als er winsten worden gemaakt, dividenden afspreken met die bedrijven. Dat gebeurt ook niet altijd. Dan blijft er geld dat voor de burgers eigenlijk is, blijft hangen in zo'n bedrijf. Dat is ook niet gezond. Nou ja, minister Wever van Financiën die heeft dus is een beleid aan het ontwikkelen. Met vaste afspraken daarin. En dat lijkt ons dus een hele goede zaak. Het is een te belangrijke zaak om te veel op afstand van de overheid te zetten. Oké, duidelijk. Mijn volgende vraag, heel voorst, is: u noemt twee voorbeelden van financiële risico's die de regering is aangegaan. U noemde net AWSS en de Refinería de Aruba. En dan zegt u ook: daarom is het belangrijk dat de rollen goed worden verdeeld. Mijn vraag is: hoe moeten deze verdeeld worden volgens de KAF? Ja, ja. Kijk, ik denk dat de overheid. Ten eerste, de minister van Financiën die moet een centrale verantwoordelijkheid krijgen. Want die moet spreken namens de aandeelhouder, namelijk de overheid. Okay. En die moet zorgen dat er een goed dividendbeleid komt. En hij moet ook goede afspraken maken met de ministers die een deel van hun beleid hebben belegd bij zo'n overheidsbedrijf. Die zijn meer verantwoordelijk voor het beleid. En de minister van Financiën heeft de algemene verantwoordelijkheid en de verantwoordelijkheid rond dividenden en financiering. En als je dat goed verdeelt, dan kan je zo'n bedrijf veel beter op afstand besturen en goede afspraken maken. Die zullen van bedrijf tot bedrijf verschillen, die zullen concreet moeten zijn. Maar nu heeft in ieder geval Aruba daar een duidelijk beleid voor ontwikkeld. Wie is voor wat verantwoordelijk? En dat moet dus echt goed worden geleefd. Oké. En daar bent u dus tevreden over, neem ik aan, dat het zo gedaan is. Dus, ik ben tevreden dat men in ieder geval dat beleid heeft ontwikkeld. Want bijvoorbeeld Curaçao en Sint Maarten, die zijn nog niet zo ver. Maar papier is geduldig. Hè? Het is mooi om het op papier te hebben staan, maar nou moet het ook nog worden uitgevoerd. Oké. Wat mij ook aandacht trok is de volgende. De KAF vraagt opnieuw en specifiek aandacht voor de situatie rondom het Horatio Audubon Hospitaal en even voor de financiële risico's. Mijn vraag is: wat zijn nu precies de risico's waar u het over heeft en wat kunnen we hierover zien? Ja, nou kijk, ik ben zelf in mijn verleden minister van Volksgezondheid geweest in Nederland. Precies. Dus heb ook heel veel met ziekenhuizen te maken gehad. Maar ik heb nog nooit te maken gehad met een ziekenhuis dat in eerste instantie werd gebouwd zonder een keuken. En waarin de airconditioning op een dusdanige manier is neergezet dat die al na 5 jaar kapot is. Of een OK, zonder OK. Nou, ik weet niet of het zo erg was, maar er zijn rond de bouw van het ziekenhuis heel duidelijk heel veel dingen misgegaan. Okay. En dat zal ervoor zorgen dat ook dit ziekenhuis uiteindelijk weer heel erg duur gaat worden. Want er zullen nog heel veel dingen aangepast moeten worden. U moet zich voorstellen, de airconditioning die natuurlijk in een tropisch eiland van ongelooflijk belang is.
Die was neergezet op het dak zonder enige vorm van bescherming en was blootgesteld aan het tropische klimaat. En dat is de reden waarom het nu al na 5 jaar heel veel problemen heeft. Ja, dan denk ik toch, daar is dus, daar zijn dingen enorm misgegaan. Dit is allemaal voorspelbaar. Oké. En ja, dus ik weet niet precies hoe dat allemaal gegaan is, maar dat er Laat geen me, goed toezicht op. Ja? laat me het dan zo vragen. U vraagt voor een oplossing. Mijn vraag is dan, wat voor oplossing verwacht u en wat is een acceptabele oplossing voor de kaft? Nou ja, kijk, dat is uiteindelijk voornamelijk aan het eiland zelf en aan het bestuur van het eiland. En het ziekenhuis heeft natuurlijk de primaire verantwoordelijkheid. Ik zou hopen dat het ziekenhuis nog eh, schade kan verhalen op de aannemer die zulke fouten heeft gemaakt. Als dat niet zo mogelijk is, ja, dan zullen er andere oplossingen moeten worden gevonden. Ja, en dan komt zo'n ziekenhuis, dat is een privaat organisatie, maar uiteindelijk, als het niet werkt, komt het ook weer bij de overheid terecht. Het is weliswaar niet een typisch overheidsbedrijf, want het is een private organisatie, maar het is weer van zo'n vitaal belang voor het eiland dat de schade misschien straks weer door de burgers moet worden gedragen. Dus ik hoorde u niet zeggen specifiek wat u oké zou vinden namens de kaft, maar u hoopt dat de regering het goed doet en dan laten we hopen dat het oké komt. Ik hoop vooral dat in eerste instantie dat men nog schade kan verhalen bij de bouwondernemer die klaarblijkelijk elementaire fout heeft En gemaakt. dit is een taak dat de regering moet aangaan, dus zegt u. Nou ja, dat is in feite de taak van het ziekenhuis zelf, maar dat ze daar een ruggensteun van de regering bij zullen kunnen gebruiken, dat lijkt me ook wel duidelijk. Nu komt een heel interessante vraag van Aruba, de RHOFA. U deed Ja, weer een beroep op Aruba om te tekenen voor de HOFA. Eerst dit. Mijn vraag, in welk stadium bevindt het proces zich nu? Want men is heel, hoe zeg je dat? In de war met waar het precies ligt en wat er allemaal gebeurd is. laat ik eerst zeggen, ik doe geen beroep op Aruba. Dit is een zaak van Aruba zelf, samen met de Nederlandse regering. Wij voeren alleen maar toezicht. Uh, Maar u waar zegt ook in staat, uw brief dat het uw voorwaarden precies, u doet ook. daar, Dus, ik kom daar straks. Ik heb alleen geschetst wat de voordelen voor Aruba zijn als men akkoord zou kunnen gaan. oké, Ja? oké. Maar waar staat men nu? Nou, zowel de ROVA moet nog worden goedgekeurd in de Rijksministerraad. En de, de Staten van Europa, die moeten nog, het parlement van Europa, die moet nog een landsverordening aannemen. Dus er is nog een behoorlijk wetgevend traject. Wat ik heb gezegd over de voordelen van Aruba, voor Aruba, is dat als men bereid is te tekenen, dan kan men via de Nederlandse regering geld lenen. Aruba betaalt nu heel veel rente over uh, leningen die men in het verleden op de private kapitaalmarkten heeft gesloten. 16% van alle overheidsuitgaven gaan op aan rente. Dat is weggegooid geld. Ja? Als Aruba nu direct op de kapitaalmarkten leent, dan betaal je al snel 6-7% rente. Als je via Nederland leent, dan betaal je makkelijk 3% minder. Omdat Nederland heel goedkoop op de internationale kapitaalmarkt kan lenen. Dat is dus een groot voordeel. Wij hebben becijferd dat Aruba 60 miljoen gulden kan schelen. En dat is een hoog bedrag per Arubaan. Dus dat moet men in ieder geval goed onder ogen zien. Als men het niet doet, dat kan. Dan blijven we toch nog steeds zitten met toezicht. Hè? Maar onder de laft. Ja, dan moet Aruba zich ja, goed beseffen wat het nadeel is van die wet niet aan te nemen. En het gaat om groot geld. Oké. Vorige week hadden we nog de IPCO op Aruba. En de ex-premier Evelien Cruz deed nog een poging gedurende diezelfde IPCO
om weg te blijven van deze HOFA. Ze zegt het is niet nodig, het gaat goed zonder de HOFA. U zegt zelf hoe goed Aruba het nu doet. Ja, Bent u hiermee dus niet eens wat zij hiermee zegt bijvoorbeeld? nou ja, ook zij erkent wel dat er een verschil zal zijn in. Hè, de schuld is wel aan het dalen, maar hij is er nog steeds. Er is nog steeds een lening aan Nederland. En Nederland heeft heel duidelijk gezegd: ja, als jullie een lage rente willen, dan willen wij dat die R-HOFA er is. Het staat Aruba vrij om daar niet mee akkoord te gaan, maar het consequentie is wel dat dat men dan een hogere rente betaalt. En ook voor de kapitaalmarkten, waar het gaat nu heel erg goed, maar er zullen in de toekomst zal er waarschijnlijk toch weer situaties zijn waarin Aruba tijdelijk geld zou moeten lenen. Dan is het voor de internationale kapitaalmarkten ongelooflijk belangrijk dat men ziet dat er toezicht is. En dat ook Nederland in de picture is. Oké. Dus dat is de afweging die men moet maken. Gisteren was Aruba in het zonnetje gezet door de Fitch met een mooie erkenning. Maar een Ja, gedeelte daarvan was ook over de HOFA. En want mijn volgende vraag is er een ultimatum dat Aruba moet tekenen? En in die brief van de Fitch blijkt dat Nederland of Aruba aan Fitch beloofd had dat ze aan het eind van dit jaar nog zouden tekenen. Het was niet concreet, maar dat was het doel. Mijn vraag aan u is er een ultimatum dat Aruba zou moeten tekenen? En dat Nederland zegt, ik heb nu genoeg gewacht, ik ben nu klaar ermee en jullie houden jullie gewoon niet aan de hoge rente. nou kijk, ik ben me niet bewust van een ultimatum. Het is wel zo dat Nederland heel duidelijk heeft gezegd: als jullie die Erhoffa niet tekenen, dan blijft die hogere rente van kracht. Dat is glashelder. Maar er is niet echt een tijdslimiet voor zover ik weet. Maar goed, die Erhoffa die komt zeer binnenkort in de Rijksministerraad. Zeer En dan is het binnenkort, nog sorry, zeer binnenkort bedoelt u hoe lang precies ben ik ja, hier? binnen 2 weken of zo. Oké, Het zou eigenlijk al gebeurd moeten zijn, maar door de wisseling van de regering in ja, Nederland is dat even uitgesteld. oké, En die landsverordening, ja, dat zal ook niet zo lang duren, neem ik aan. oké. Ehm, Nog een vraag die ik heb voor u. De regering van Aruba, de huidige, die pleit nog voor een investeringsfonds in plaats van de COVID-schuld terug te betalen. Wat is het oordeel van de KAFT hierover precies? Ja, dat is een onderhandeling tussen Aruba en Nederland. Ik weet niet hoe kansrijk dat is. Maar heeft de Ik weet. KAFT een oordeel hierover? Wat is het? Nee, daar hebben wij geen oor. Wij moeten ons niet met dit soort politieke zaken bemoeien. Dat begrijp Het ik. enige wat ik wel kan zeggen, nogmaals, is dat als je wil investeren, dat je dan met die Erhova heb je toegang tot de internationale kapitaalmarkt via Nederland. En dat scheelt slokken op borrels. Oké. Volgende vraag. U heeft op Aruba gesproken met AWS, onder andere en de Refineria. Hoe denkt u na uw laatste bezoek over deze twee toestanden? Wat is uw commentaar hierover? Nou, ik denk dat AWSS op de goede weg is. Eh, eh, er is daar een wisseling van de wacht geweest. Ik denk dat men veel onnodige kosten heeft weten te, eh, te vermijden. Dus ik denk dat men daar op de goede weg is. Ik ben niet op de raffinaderij geweest. Ik weet dat daar nu dat het gewoon helder is dat niet meer verder zal worden opgestart. Ik weet ook dat er sprake is van een vrij forse vervuiling. Dat is geen wonder na al die decennia van het hebben van een raffinaderij. Dus daar is nog veel werk aan de winkel. Oké. U loopt voor op mijn vraag, want voor mijn volgende vraag wat ging juist daarover. De regering zegt, zoals u net zei, zegt af van de herstart van de raffinaderij. Het parlement aan de andere kant, die botst hiermee, heeft onlangs een motie aangenomen, volkomen unaniem, met de toestemming van de huidige regeringspartij. Wat zijn uw gedachten hierover? Herstarten of niet herstarten volgens de kaft?
Ik heb daar geen oordeel over. Ik kan dat niet overzien. Dat is helemaal buiten onze toezichtssfeer. Dat Ik begrijp kan ik. niet beoordelen of een raffinaderij nog opgestart kan worden of niet. Maar ik begrijp ik. Maar wat mijn vraag is misschien financieel gezien, is het een pluspunt of een negatief punt waar de kaft zich mee moet bemoeien of zal moeten inschatten? Nou, als er een investering zou moeten komen, dan zal die waarschijnlijk heel groot zijn. En Ja, dan zullen we op dat moment er naar kijken. Maar op dit moment hebben wij geen concrete plannen gezien. oké. En nu even kijken. Ehm, Mijn laatste vraag voor u vandaag is: als u Aruba een cijfer moest geven qua compliance. Ik kan eventjes het woord in het Nederlands niet zeggen, vinden, maar compliance. Naleving. Ja. Wat zou die cijfer zijn voor Aruba namens de kaft? Op dit moment zeker een 7,5 en misschien zelfs een 8. Want de staatsschuld is aan het dalen. Men heeft een groot overschot. Er is sprake van lage inflatie. Er is sprake van lage werkloosheid. Dus economisch gezien en ook met de overheidsfinanciën gaat het op dit moment heel erg goed. Ik zou alleen Aruba willen oproepen. Je weet nooit wat er gaat gebeuren. Jullie zijn erg afhankelijk van één bron van tak van sport en dat is toerisme. Dat kan als een blad aan een boom omslaan. U ziet in wat voor onzekere tijden we nu leven met oorlog in Iran. Je weet nooit hoe dat loopt, dus het is heel verstandig dat Aruba deze lijn voortzet, dat men de staatsschuld zo laag mogelijk weet te houden. Dan heb je een appeltje voor de dorst als het weer eens wat minder gaat. Oké. Is er nog iets dat u kwijt wilt, dat ik niet gevraagd heb en dat u toch zegt het is belangrijk dat ik hier even over praat? Als Vol- laatste ja. vraag. Volgens mij hebben we alle belangrijke issues doorgesproken. Oké. U stelde de juiste vragen. Oké, ik wil u graag bedanken voor uw tijd en ik Ja, wens u nog een prettige avond daar terug. oké, dank u wel en bedankt voor het gesprek. Dankjewel. Tauta, senhor Hans Hogevorst, kuta presidente di CAF pa Aruba, pa botation prestar tanki mi nombre ta titula clay de después. Kijk,